Beste kijkers, welkom bij Scheldemondig, ons wekelijkse praatprogramma op RTV Scheldemond. Vandaag de gast een kandidaat Kamerlid voor het CDA, Dani Brakke. Van harte welkom. Dank u. Dani, je namen zijn Zeeuws-Vlaams. Wat betekent Brakke? Brakke, als ik Google mag geloven, bestaat het voor jachthond, de juiste vertaling. En dat ik het ook zo goed begrijp in de familiegeschiedenis. Het is een hele populaire naam, afkomstig uit Klingen, waar mijn vader ook vandaan komt. Maar de roots komen terug naar het noorden van Frankrijk. Aha. Als ik de ouderen in de familie mag geloven. Het heeft met het brakke water in Zeeuws-Vlaanderen niets te maken? Nee, je zou verwachten van wel, maar inderdaad, het heeft er niks mee te maken. Goed dat je dat uit de wereld hebt geholpen. Voordat we het gaan hebben over Zeeuws-Vlaanderen en je kandidatuur voor de Tweede Kamer als Zeeuws-Vlaming, wilde ik vragen wat je wil vertellen over je leven voor en naast de politiek. Nou, het leven voor en naast de politiek, dat begint al eigenlijk op jonge leeftijd. Ik ben opgegroeid uit een gezin dat zich altijd heeft ingezet voor het verenigingsleven. Zowel mijn vader als moeder, als opa en oma langs beide kanten. En eigenlijk hebben we altijd een hele sterke betrokkenheid gehad bij de maatschappij. Ik was vervolgens klaar met de middelbare school. En zoals dat gaat, als veel middelbare scholieren, vlieg je dan uit op kamers om een studie te volgen. In mijn geval was dat toen Tilburg. En toen zat ik daar en toen miste ik Zeeuws-Vlaanderen eigenlijk wel gigantisch. We gaven altijd wel een beetje af op Zeeuws-Vlaanderen, want ja, je bent een puber en eigenlijk niks vind je leuk. En vervolgens was ik dus weg uit het mooie Zeeuws-Vlaanderen. Kwam ik erachter, dat was helemaal niet zo verkeerd. Dus ik merkte dat er een hele sterke verbondenheid was met mij in Zeeuws-Vlaanderen. Vervolgens ben ik afgestudeerd, heb ik een leuk afstudeerproject mogen doen, de Zeeuws-Vlaamse Studentenstad. We hebben een groot evenement georganiseerd in Tilburg, waar we het Zeeuws-Vlaamse bedrijfsleven naartoe hadden gehaald en de studenten, zowel Zeeuws-Vlaams als niet-Zeeuws-Vlaams. Om te laten zien wat Zeeuws-Vlaanderen kan betekenen op het gebied van werk, maar natuurlijk ook op wonen en beleven. Ja. Eigenlijk na dat evenement dus teruggekomen. Toen ben ik nog een tijdje bestuurslid geweest bij City Marketing Terneuzen. Dat heb ik 4 jaar gedaan. En in de tussentijd was ik ook bestuurslid geworden bij Roots Zeeuws-Vlaanderen. Die zich ook inzetten om jongeren te binden met de regio. En ook die uitwaaiende studenten te zorgen dat ze terug willen komen. Maar ook het perspectief bieden van, kijk, hier is daadwerkelijk werkgelegenheid. Hier kan je tenminste een huis kopen en betalen. Hier kan je ook leuk op stap gaan. Wat heb je gestudeerd? Ik heb zelf communicatie gestudeerd. En misschien dat je het al merkt, we hebben heel goed geleerd om vlot te praten. Ook voor de camera natuurlijk. Dat heb je nodig. En eigenlijk mijn afstudeerspecialisatie zat op digitale informatiestromen. Ja. En zo ben ik in die hoedanigheid terechtgekomen bij de provincie Zeeland als commissiegriffier. En dan hoor ik de kijkers thuis al denken, aan griffier, dat is een heel stoffig beroep. Maar die waren ook bezig met een digitaliseringsslag. Ja. Dan kwam ik eigenlijk wel goed uit de verf. Dus dat heb ik een tijdje gedaan en sinds april werk ik nu voor de gemeente Terneuzen. Roots, een jongerenorganisatie in Zeeuws-Vlaanderen. Ik heb ze gezien en we hebben er aandacht aan besteed op RTV Scheldemond. Op de woondromen van jongeren. Ja. Wil je daar wat over zeggen? Natuurlijk, dat was eigenlijk een nieuw evenement wat we in het leven hebben geroepen. En dat kwam voort uit de behoeften die we zagen met jongeren met betrekking tot de woningmarkt. Het is geen verrassing, er is veel over te doen geweest op de woningmarkt, over concurrentie, noem maar op. Maar we wilden eigenlijk de jongeren laten zien, in Zeeuws-Vlaanderen kan je gewoon wonen. Er liggen gewoon kansen. En dat woonevenement komt eigenlijk voort uit een college wat we eerder hebben georganiseerd, kleinschaliger. Dat heeft toen plaatsgevonden bij De Hoop in Terneuzen. We hebben eigenlijk doorvertaald naar echt een grote woonbeurs. De Hoop is een bouwcenter, toch? Moet ik het goed zeggen, een totaalleverancier van voor en door de bouw. Ja. Dus het is meer dan alleen het bouwcentrum wat tegenover de Gamma in Terneuzen zit. Ja. En in die hoedanigheid is dat evenement georganiseerd. En je merkt gewoon, vele jongeren willen dus een huis kopen of een eerste woning aanschaffen. Maar waar begin je nu? En dat beginpunt is altijd lastig. Zelf ben ik door het evenement wat daarvoor heeft plaatsgevonden, dat college van Roots over wonen. Ja. Zo ben ik in contact gekomen met een makelaar die mij heeft geholpen met mijn eerste woning. Ja. Dus er zijn daadwerkelijk, wanneer je open staat voor het gesprek, zijn er echt gigantisch mooie kansen hier in de regio. Want dat is je eerste woning sinds je teruggekeerd bent na je studie in Zeeuws-Vlaanderen? Ja, dat klopt, ja. Ik heb eerst nog een tijdje thuis gewoond.
En het was wel leuk, want mijn ouders hadden dus hun huis verkocht. Ik had dus mijn huis gekocht. Maar dat moest natuurlijk helemaal verbouwd worden. Ja. Alleen hun zaten nog met een overbruggingsperiode. Ja. Waardoor dat mijn ouders, mijn zusje en natuurlijk de hond nog 6 maanden bij mij thuis hebben gewoond. Hartstikke gezellig. Dus dat was een hele aparte situatie, maar wel eentje voor, hoe zeg je dat in de familiegeschiedenisboeken? Dat moet een Bourgondisch festijn zijn geweest. Precies, ja. Laten we kijken naar het eerste filmpje. We hebben er 4, waarvan 1 door jou zelf gemaakt. De 3 mindere heb ik gemaakt met jou. Dat zou ik ook niet zeggen, hoor. Nee, dat is waar. Maar ik ben geen politicus, hè? Niet meer, althans. Het eerste filmpje, daarin introduceer je jezelf. Laten we er samen naar kijken. Ja. Daar kom je aangelopen. Ja. In Hulst. Door het mooie Hulst, ja. Nou, we staan hier vandaag in Hulst. De plek waar ik momenteel woonachtig ben. Mijn naam is Dani Brakke. Kandidaat voor de Tweede Kamer op plek 43. En ik wil graag onze mooie regio vertegenwoordigen. Ik ben zelf geboren en getogen Zeeuws-Vlaming. Ik heb een kleine uitstap gemaakt naar Tilburg voor de studie. Maar eigenlijk na mijn studie, het eerste wat ik deed was terugkomen naar deze regio. Ik zet me hierin door verschillende dingen te doen. Bij onder andere Roots Zeeuws-Vlaanderen, waar we een prachtig woonevenement hebben gehad. En daarnaast ook heel actief betrokken in het verenigingsleven. Met onder andere de voetbal. En natuurlijk de muziek. Je kandidatuur staat. Precies. Je mag jezelf straks nog afkondigen. We gaan het verder hebben over kort de landelijke politiek waarvoor je kandideert. Je hebt er al wat over gezegd. Wil je daar nog iets over zeggen? Nou, wat ik zelf eigenlijk het allerbelangrijkste vind is dat gewoon heel Nederland vertegenwoordigd is. En wat mij nu opvalt aan de huidige verdeling in de Tweede Kamer is dat er maar 3 Zeeuwen in zitten en geen 1 Zeeuws-Vlaming. En dat vind ik soms wel echt zorgwekkend. Zeker als je kijkt naar de opgaves die hier liggen. Het rapport Elke Regio Telt gaat ook dieper op in. Over wat de kansen zijn voor Zeeuws-Vlaanderen. Dus ja, dat is er even kort erop ingegaan. Ik kan er wel gelijk een uur doorgaan, maar ik zal me netjes inhouden. Maar er zijn partijen voor een districtenstelsel of een gematigd districtenstelsel. Waardoor je bijvoorbeeld Zeeuws-Vlaanderen 1 Kamerlid zou kunnen leveren. Dan is er wel een strijd wie dat wordt van de kandidaten. Maar dan heb je er in ieder geval 1 die ook een regionale binding heeft en een achterban in de regio. Wat vind je daarvan? Ja, ik vind dat sowieso goed, alleen je moet dan uitkijken. Want je hebt er dan 1 uit Zeeuws-Vlaanderen tegenover 50 uit Amsterdam. Ja, dat kan ook voor een disbalans zorgen. Amsterdam zou met 800.000 inwoners er dan 8 hebben. Ja, dus dat is dan wel inderdaad wel lastig. Ja. En het is daarom wel goed om die verdeling te hebben. Maar ik ben in ieder geval blij dat ik er als Zeeuws-Vlaming op ben gekomen. En zeker nog in die korte tijd. Ja. En ook als jong persoon die kans heb gekregen. Ik had natuurlijk de politieke ervaring deels opgebouwd als commissiegriffier. Waarin ik onafhankelijk adviseur was op het proces. Ja. Nu in Hulst draai ik mee als commissielid in de commissie Samenleving. Maar onder andere het accommodatiebeleid, verenigingen, sociaal domein. En daarnaast nu ook bestuurslid bij het CDA. Ik geloof echt, wanneer je iets wilt veranderen, ja, je kan lekker op de bank blijven zitten of je kan gewoon je mouwen opstropen. Ja. Ja, en er zelf iets aan doen. Dan moet ik mijn jasje uitdoen. Ja, Oké, laten we het over Zeeuws-Vlaanderen hebben. Een van je passies. Welke andere passies heb je? Ik geloof dat je daar in de filmpjes nog op terugkomt. Ja, ik heb nog een passie voor onder andere sporten. Ja, wat doe je? Ik fitness en daarnaast voetbal ik ook bij een vriendenelftal. En dan staat het plezier staat centraal. Een soort all-stars. Ja, zoiets. Ja. We hebben ook leuke activiteiten zoals onze jaarlijkse skivakantie of onze kerstruiboel. Dus het is echt wel een heel gezellig team. Ja. Daarnaast maak ik ook muziek. Ik speel gitaar. Oh, leuk. En ik ben momenteel bezig om piano te leren spelen, maar dat valt af en toe nog wel eens wat tegen. Ik maak ook muziek, ik schrijf raps en ik zing. Oh, super. Zeeuws-Vlaanderen, waar zullen we beginnen? Want dat is een scala aan mooie onderwerpen als we het over Zeeuws-Vlaanderen hebben. Precies. Waar wil jij beginnen? Of zal ik ergens beginnen? Nou, als we het dan toch over Zeeuws-Vlaanderen hebben en misschien over Zeeland breed. Een onderwerp wat gewoon nu heel erg speelt is natuurlijk openbaar vervoer. Ja. En ik heb het al een beetje gezegd dat ik me ook al echt inzet voor die studenten met die binding met Zeeuws-Vlaanderen te behouden. Maar we zien ook, doordat het openbaar vervoer hier niet altijd optimaal is,
Dat soms de studenten letterlijk niet terug kunnen komen. Dus letterlijk de binding verliezen. Omdat er dus buslijnen uitvallen, treinen niet rijden, de boot niet vaart. En dat biedt wel een bepaald gevaar. Want die studenten die zeggen dan van, goh, ik kan niet terugkomen of ik doe er heel lang over om terug te komen. Ja, ik kan misschien beter maar een weekendje overblijven. En 1 weekendje worden er 2. En vervolgens zeggen ze, ja, ik kan maar beter mijn bijbaantje in Zeeuws-Vlaanderen opzeggen en daar een bijbaantje gaan vinden. Ja, zonde. Dus dat openbaar vervoer, dat is wel echt iets cruciaals. Zeker voor Zeeuws-Vlaanderen als je kijkt. Er speelde ook iets over de Breda-bus, lijn 19. Klopt. Die voor studenten heel belangrijk is om via Antwerpen snel in Zeeuws-Vlaanderen te komen. Klopt, dat is eigenlijk de directe verbinding voor de studenten uit de gemeente Hulst. Ja. Om vanuit hun studentensteden terug te kunnen komen. Ja. Ik ben ook wel eens met die bus gegaan en het zat inderdaad vol met studenten en mij dan. Ja, nee, maar het is echt wel echt gewoon een hele belangrijke verbinding. En het leuke van die bus is, je ziet ook altijd bekenden terug in die bus. Ja. Ja, en het is wel echt iets wat me aan het hart gaat. Want op het moment dat die bus dus uitvalt of niet rijdt, heb je gewoon een groot gedeelte van die studenten die gewoon letterlijk niet terug kunnen komen. Nee. En zeker, dan ga ik gelijk een bruggetje maken. Je hebt hier heel veel werkgelegenheid natuurlijk, heel veel industrie. Ja, vooral in het midden van Zeeuws-Vlaanderen, maar niet alleen. Ja, precies. Hulst heeft ook veel werkgelegenheid. En dan hoor ik mensen denken, ja, industrie, ja, zijn dat dan niet allemaal procesoperators? Nee, natuurlijk niet. Want zo'n bedrijf, die hebben ook communicatiemensen nodig, HR-mensen. Klantenservice, ja, technische service. Ik was onlangs nog bij een bedrijf in Klingen, Brut heet het. Die hadden een eigen dorp opgericht, Brutsterdam. Dat is eigenlijk een creatief bureau, zeg maar, die ook films maken en editen. Ja. Dus echt vanuit heel de Benelux komen ze dus naar Klingen. En dat is eigenlijk een heel creatief beroep, zeg maar. Dat los staat dan van al die industrie, wat hier dus ook in Zeeuws-Vlaanderen zit. Dus er zijn echt meerdere kansen, los van de industrie, voor werkgelegenheid hier. Even terug naar het openbaar vervoer. Niemand wil de bussen rijden op dit moment in Zeeland. Dus ook niet in Zeeuws-Vlaanderen. En volgende week hebben we de stelling van de week. De provincie zal zijn plan moeten bijstellen. Wat zeg jij dan? Ik denk op het moment dat er geen één marktaanbieder is, dat je er niet aan ontkomt om het plan bij te stellen. En natuurlijk, de marktpartijen, die moeten natuurlijk er iets aan verdienen. Want in Nederland is dat gewoon openbaar vervoer geprivatiseerd. Dus er zit natuurlijk een bepaald verdienmodel aan. Maar dan kan je je afvragen, ja, moet openbaar vervoer geprivatiseerd worden of moet daarin worden geïnvesteerd? Ja. En ik snap, kijk, de data is, de bussen zouden leeg zijn. Maar de hoofdvraag moet zijn, waarom zijn die bussen leeg? Ja. Waarom maken mensen hier minder gebruik van het openbaar vervoer? Komt dat omdat er weinig vertrouwen is? Dat de huidige lijnen gewoon heel veel tijd vergen ten opzichte van de auto? Ja. En het is ingewikkeld, want je hebt de haltetaxi, de belbus, de buurtbus. 2 uur van tevoren bellen. Ja. Dat is ingewikkeld. Wat mij toen ook opviel toen ik op kamers zat. Heel veel van mijn medestudenten hadden geen rijbewijs. Ja. Die deden alles met openbaar vervoer. En wat mij dus opvalt aan jongeren, ook hier in Zeeuws-Vlaanderen. We haalden relatief jong ons rijbewijs. Omdat we gewoon verbonden wilden zijn met de rest van de regio. Je wilt kunnen verplaatsen binnen de regio. Precies. En naar de overkant bijvoorbeeld. Ja. En vanuit Hulst ga je vaak om via Antwerpen. Ik woon nu in Hulst, dat doe ik ook. Ik blijf actief voor RTV Scheldemond in West. Ja. En ga misschien wonen in Terneuzen. We betalen tol. Dat is de doel. Ja, en dan gelijk die tol natuurlijk, die staat nu ook onder druk, de tolvrije tunnel. Want die wilden ze vanuit het Rijk financieren uit het rekeningrijden. Maar het rekeningrijden zou ook betekenen hoe meer kilometers je aflegt, hoe meer belasting je zou betalen. Nou, dat zou dus werken in een ideale situatie wanneer de openbare infrastructuur erop in wordt gespeeld, dat je overal snel staat. Dus eigenlijk als regio komen we er echt wel heel, hoe kan ik dat nou netjes zeggen? Bekaaid vanaf. Bekaaid vanaf, ja, dat is, vind ik politiek correct, ja. Dat is een mooi woord, bekaaid. Ja. Ik weet niet wat het betekent, maar dat geeft niet. Ja, maar dat zijn dus zaken die spelen, zeg maar. Op het moment dat jij hier geen auto hebt en je moet naar het ziekenhuis aan de overkant, bijvoorbeeld. Dan moet je inderdaad al door de tunnel. Ja. Moet je eerst al bij het busstation in Terneuzen zien te geraken. Op het moment dat je in een plek als Oostburg bijvoorbeeld woont of een plek als Hulst. Ja, dan kost dat gewoon al relatief veel moeite, tijd en geld. Ja. Dus ja, er liggen echt wel verbeterkansen. Je hebt al meer afstanden af te leggen vanuit Vlaanderen of Zeeuws-Vlaanderen. Je moet een stukje omrijden.
Je maakt meer kilometers en dan nog tol betalen ook. Ja, en als het rekeningrijden alsof we er niet bij horen, toch? Ja, inderdaad. En ik had het net al genoemd, er is een rapport verschenen. Elke regio telt. Het gaat in op een paar regio's in Nederland, waaronder Zeeuws-Vlaanderen, waar de pijnpunten liggen. Ja. Het stukje openbaar vervoer wordt er heel duidelijk in toegelicht. Hetzelfde ook voor de tunnel. En wat er eigenlijk nog ook een belangrijk punt is eigenlijk de gratis kinderopvang. Ja. We hebben hier in Zeeuws-Vlaanderen veel concurrentie van Belgische kinderopvang, waar ze al terecht kunnen vanaf een leeftijd van 2,5 jaar. Worden ze thuis opgehaald en volledig ontzien. Maar vervolgens gaan de kindjes daar naar de kinderopvang, die maken daar vriendjes. Die willen daar ook naar de basisschool met hun vriendjes en vriendinnetjes. Ja. Die gaan vervolgens voetballen, ja, daar willen ze bij in het voetbalteam komen. En dan gaan ze niet voetballen of bij het verenigingsleven hier in Zeeuws-Vlaanderen, waardoor ook die leefbaarheid nog eens onder druk komt te staan. Ja. Dus ze heeft nu die proef gelopen van gratis kinderopvang en die schijnt echt heel succesvol ook te zijn. Oké. Al ja, helaas in Den Haag is er dus een rapport verschenen dat zegt van ja, dat gratis kinderopvang. En je ex-partijgenoot is er tegen, heb ik gelezen. Ja, dat klopt, maar die heeft dus niet gekeken naar Zeeuws-Vlaanderen. Nee. Want daaruit zijn alles positief. Nou, dan moet je hem maar eens bellen. Als ik naast hem zit in de kamer, dan zal ik wel eens een biertje met hem drinken. Daar gaan we het er zo over hebben. Hartstikke goed. Ik stel voor dat we naar het tweede filmpje gaan kijken. En dat speelt zich af in Hulst, waar je woont. Ja. Net als ik, zeg te gek. En waar je politiek werkt in een commissie van de gemeente Hulst. Ja. Je mag er doorheen praten. Wat zien we? Nou, wat zien we? We zien nu het mooie stadhuis van de gemeente Hulst. En eigenlijk waar die deur zit, dat is eigenlijk helemaal geen deur. Daarachter zit de raadzaal. Aha. Dus voor mensen die dan eens een keer willen binnenkomen kijken, ze kunnen altijd live de vergaderingen volgen, zowel commissie als raadsvergaderingen. Kijk, de mooie vlag. Hier nog de protestantse kerk. Ja, daar ga ik. Ja, echt een mooi gebouw ook natuurlijk. Ja, ik ben zelf natuurlijk katholiek, dus ik ga naar de basiliek van Hulst, die we hier zien. De vrijheid van geloof, godsdienst al heel lang in Nederland, in de Nederlanden. Ja. En onze lijsttrekker had het onlangs ook nog mooi verwoord, Henry Bontebal. Want het CDA is eigenlijk voor iedereen, zeg maar, voor alle geloven. Zolang dat je maar respect hebt voor elkaar en elkaar in waarde en normen laat. Ja. Nou kijk, prachtig, mooie Hulst. Wat wil je verder nog over Hulst vertellen van Zeeuws-Vlaanderen? Van Zeeuws-Vlaanderen. Echt puur naar Hulst gekeken, zeg maar. Ja, ik kom zelf eigenlijk uit Kloosterzande oorspronkelijk. Aha. En ook daar heeft mijn moeder 35 jaar gewoond. Echt? Oh, leuk. Ja, en zo kom ik hier ook al 40 jaar. Ah, zo. Ja, wat ik zeg, mijn vader komt van Klingen. En mijn moeder kwam van Kloosterzande, moet ik netjes zeggen. Klooster, ja. Dus ik heb ook altijd... op Klooster, op toch? Klooster, ja. Dus ik heb ook altijd gevoetbald bij Hontenisse. Ja. Uiteindelijk ben ik daar toen gestopt toen ik... daar heeft mijn moeder gewerkt. Toen ik op kamers ging. Ja. En vervolgens ben ik nu dus gaan voetballen bij HVV. Afgelopen weekend was het de derby. Hulst voetbalvereniging. Ja. Dus was het HVV tegen Hontenisse. En je ziet dan gewoon, dat is gewoon prachtig om te zien. Ja. Wat gewoon zo'n voetbalvereniging al voor leefbaarheid kan zorgen in een stad. Hulst is in meerderheid katholieke stad. Mm-hmm. Dat is Kloosterzande ook, maar dat is een dorp, denk ik. Ja. En dat brengt toch wel een cultuur met zich mee, de katholieken. De protestanten hebben dat tegenwoordig best wel overgenomen. Het is hier Bourgondisch, brood is dun gesneden en dik belegd. Ja. Nou, ik onderstreep dat. Kijk, ik vind je moet er hard voor werken, maar je moet er ook zeker van genieten, zeg maar. Dus het nuttige met het aangename combineren. Ja. En ik vind dat ook wel echt wel uniek voor Zeeuws-Vlaanderen. Als ik kijk hoe hard er soms hier wordt gewerkt. Maar we weten dus ook goed feesten vieren. Kijk maar heel simpel naar carnaval op de markt in Hulst. Of de grootste optocht van Zeeland. Ja, die vindt dan plaats in Kloosterzande. Of het Glorianenland moet ik eigenlijk zeggen. Ja. En zeker nu ook weer met de 11e voor de deur. Ja, dat gaat gewoon super worden. Ja, ik doe mee aan het Liedjesfestival. Nou, super dan. Maar dat terzijde. Ja. Mosselen? Ja. Ook vind ik zelf heerlijk. Mosselvissers bij Kloosterzande, Perkpolder. Nou, moet ik het goed zeggen, mijn oudoom, hij leeft helaas niet meer, die ging altijd kreukels rapen. En ik weet nog steeds niet wat, misschien dat een kijker dat wel weet, kreukels. Wat het precies is, van die kleine zeebeestjes. Ja, of knokkels. Kreukels, knokkels. Daar kan er niet op komen. Ik denk van die kleine schelpjes met een weekdiertje erin.
Ook en dan met een lekker. speld eruit halen en opeten. Als ze gekookt zijn of gebakken, ik weet niet precies. Ja, ik ben ook wel echt iemand die gewoon lekker van vis houdt natuurlijk. Ja. En gewoon lekker eten. Ja. Of vaker. Ah, Vrijdag, visdag. Vrijdag, visdag. Ja, dat klopt wel inderdaad. Ja, ik eet vaak met een vriend op vrijdag en dan staat er vis en vlees op het menu en dan neem ik altijd de vis. En ik moet ook zeggen, ik heb het geluk dat mijn zusje altijd in een restaurant heeft gewerkt. Dus die wist altijd precies wel een beetje wat dan de menukaart zou worden. Dus die kon de goede tips kon ze dan ook altijd doorspelen. Dus dat was wel lekker. Bij dat Bourgondische werken om te leven, kan je ook zeggen, hoort natuurlijk dat Zeeuws-Vlaanderen een beetje leeg is. Veel natuur, geen files met auto's. Wat wil je daarover zeggen? Ja, een beetje leeg, daar ben ik het gewoon niet mee eens. Aha. Ik zie namelijk echt zoveel kansen. We hebben het al gehad, deels over die werkgelegenheid, zeg maar. Ja, als je ook kijkt naar het vestigingsklimaat, zeker voor jongeren, is het al interessant. En natuurlijk, er is wel heel veel vergrijzing hier. Maar dat biedt dan ook natuurlijk weer kansen voor werkgelegenheid, bijvoorbeeld in de zorg. Dus ja, dat zijn wel belangrijke kansen. En wat mij dan ook opvalt, zeg maar, je hebt nu ook veel oudere huizen die te koop komen te staan, waar al lang geen onderhoud aan is gepleegd van oudere mensen die bijvoorbeeld naar een verzorgingstehuis gaan of helaas zijn overleden. Ja, ik vind daar kan je ook een stimulerende factor in spelen om te zorgen dat jongeren, om te helpen om die huizen te renoveren. Ja. Want je ziet veel jongeren die kijken er misschien tegenop om aan zo'n grote verbouwing te beginnen. Maar eigenlijk, wanneer een overheid daarbij zou faciliteren van kijk, let op deze subsidies, je kan het misschien beter zo aanpakken, gewoon die ondersteunende adviezen kan geven. Ja. Kan je best voor een leuk bedrag als jong iemand hier een huis vinden. Ja. Ja, en zeker als je het dan vergelijkt met een Amsterdam, waar je dan voor een rijk Ik zei leeg, maar ik betaalt. bedoel dat niet letterlijk. We hebben de Westerschelde, dat is natuurlijk niet leeg, maar er is ruimte. Laten we naar een filmpje kijken wat je zelf hebt gemaakt, waarin we ook de Westerschelde kunnen zien. Ah, top. Ja. Dat is wel leuk, want dit heb ik dus gefilmd bij Perkpolder. Ik ben geboren in de zomer en wat mijn opa en oma als eerste deden, was mij meenemen naar het strand. Dus ik was al eigenlijk een soort van aan het zwemmen voordat ik überhaupt al kon lopen eigenlijk. En het leuke is, mijn oma komt uit Klein Amsterdam, oftewel de Kalversdijk, wat daar vlakbij zit. Echt een klein gehuchtje. Ik heb er 20 jaar gewoond, maar dan niet in die wijk. En het is echt, hier ben ik opgegroeid, zeg maar. En heb ik mijn, hart verloren. Wat betekent de Westerschelde voor ons als Zeeuws-Vlamingen? Het is natuurlijk een hele belangrijke slagader als je kijkt qua economische impulsen. Natuurlijk de koppeling met Antwerpen. Maar we moeten zeker niet vergeten het Noordzeepoortdistrict, wat eigenlijk Vlissingen, Terneuzen en Gent met elkaar verbindt. Dat is gewoon heel interessant voor bedrijven om zich rondom te vestigen. Ja, ook. De nieuwe zeesluis die wordt gemaakt. Nou. En helaas toch geen Sinterklaas in tocht erover, begreep ik. Dat had wel leuk geweest natuurlijk. Dat heb ik gemist. Die komt er natuurlijk ook weer aan binnenkort. Ja. Maar eigenlijk als je kijkt, er gebeurt dus heel veel. Want die sluizen, ik rijd er regelmatig over. Ja, het is gewoon echt een heel indrukwekkend project. Kriskras, maar nu met grote nieuwe rotondes erbij. Dat wordt het alleen maar veiliger en makkelijker van. Ja. Ja, de richtingen moeten nog beter aangegeven worden als alle wegen open zijn. Ja. Dat is nog niet zo. Ja, want ik vind als Vlamingen mogen we er echt wel trots op zijn. Echt wel eens een keer die trots uitstralen. Ja. Misschien dat we daar allemaal een beetje soms te nuchter voor zijn. Maar we hebben hier dus genieten natuurlijk. Genieten wel. We scheppen niet op. Nee, precies. We hebben geen praatjes. En ik zeg ook niet dat we moeten opscheppen of praatjes moeten hebben. Maar we mogen echt wel eens gewoon trots zijn op hetgene wat we hier als regio al hebben bereikt. Ik noem Terneuzen bijvoorbeeld als een van mijn liedjes een stadje zonder leuzen. Oftewel geen praatjes. Praatjes vullen geen gaatjes. Ja. Dat is ook een mooi voorbeeld over de neuzen die nu staan in Terneuzen. Ja. Over het algemeen, in het begin waren de reacties echt wel negatief, als ik Facebook mag geloven. Dan kan je je afvragen in hoeverre is Facebook een goede graadmeter. Is het representatief? Maar er waren echt wel veel echt negatieve reacties. Ja. En als je nu kijkt, nu staan ze eigenlijk al een tijdje. Ja, mensen zijn echt positief over. Er komen echt mensen ook foto's mee maken. Het had ook een betekenis, hè, neuzen. Ja. Dat was een landtong. Okay. Een stuk land wat zeg maar het water, de Schelde bijvoorbeeld, in gaat.
En we hebben natuurlijk ook zeg het wat slordig. We hebben ook hele mooie historie natuurlijk met onder andere de Vliegende Hollander die uit de Neuzen komt. Hoe heet die? Willem de Dekkeren. We hebben natuurlijk Reinhard de Vos in Hulst. Ja. Dus qua historie hebben we ook heel veel, maar dan mogen we echt wel trots zijn en uitdragen. Ja. Want op het moment dat mensen in de Efteling stappen in die attractie, die Vliegende Hollander, ja, dat komt gewoon uit de Neuzen. Ja, absoluut. Als ik Pirates of the Caribbean kijk, is ook met de Flying Dutchman. Ja, maar die komt gewoon uit de Neuzen. Uiteindelijk wel leuk als ze dat horen. Ik besteed er in mijn liedjes aandacht aan. Ja? De Vliegende Hollander bijvoorbeeld, maar ook alle andere aspecten. En dan vinden mensen dat heel fijn om dat te herkennen. Ja, precies. En dan is het goed dat het is gezegd wordt. Er zijn meer mensen in Zeeuws-Vlaanderen die aandacht besteden aan de mooie en ook historische kanten. Ja. Laten we naar de Noordzeekust gaan. Ja. Want die hebben we ook nog. In het westen, in ons Scheldemondgebied. Ja, in dit mooie gebied, zeg maar. Ja. Ja, de Noordzeekust. Ja, ik moet dan gelijk altijd denken aan Cadzand, zeg maar. Het schoonste strand van Nederland. Ja. Niet elk jaar, maar meestal wel. Ja, ik vind dat ook prachtig. Een paar zomers terug was ik ook veel te vinden in Cadzandbad. Een maat van mij had toen een loungebody die uitbaatte, eigenlijk in het oude Joy. En die zorgde ook, een jonge gast, die zorgde daar gewoon zelf voor die leefbaarheid. En dat vind ik dan ook wel zo mooi, zeg maar. Dat er gewoon jongeren ook die kansen zien, ook gericht op dat toerisme. Om die impuls te geven, zeg maar, hier aan de regio. Dus ook qua ondernemersklimaat, investeren in jongeren, ja, gebeurt dan natuurlijk ook aan die kust van de Noordzee gigantisch veel. Laat ik vooropstellen, we horen bij Nederland al honderden jaren. Bij Noord-Nederland zou je kunnen zeggen, de noordelijke ja. Nederlanden. Maar we horen ook bij Vlaanderen. Er werken veel Vlamingen in Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Er wonen veel Vlamingen in Zeeuws-Vlaanderen. Omgekeerd werken en wonen er ook wel Zeeuws-Vlamingen in Vlaanderen. Klopt. Wat vind je daarvan? Ja, ik moet uitkijken wat ik zeg, want mijn oom, de oudste broer van mijn vader, ja, die is ook in België gewoon in Sint-Niklaas. Ja. Dus ik heb daar ook familie. Maar eigenlijk, ik vind het gewoon gezond dat er een wisselwerking is, want we kunnen gewoon niet zonder elkaar. Dus we hebben elkaar gewoon nodig, zeg maar. Ja. Alleen, we moeten wel beter dingen op elkaar gaan afstemmen. Ik heb het net al genoemd, de concurrentie met de kinderopvang, zeg maar, die gewoon moordend is voor de leefbaarheid in Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Omdat ze dan daar naar school gaan, daar op de voetbal gaan. En daar is... in België. Ja, zeg het nog maar een keer. Of vraag het nog maar een keer. En als je kijkt ook qua onderwijs, op het moment dat je je HAVO-diploma hebt gehaald hier in Nederland of in Zeeuws-Vlaanderen, dan kan je dus niet in België terecht. Want daar heb je 6 jaar onderwijs nodig. En HAVO is maar 5 jaar. Ja. Dus al die havisten, ja, die moeten eigenlijk wel of naar de HZ in Vlissingen, waar ze soms al gigantisch lang onderweg zijn, of ze moeten echt Nederland gaan intrekken, waardoor ze dus weg worden getrokken uit de regio. Ja. Dus daar liggen echt nog wel, ik zie daar echt wel kansen liggen. Oké. Ik zou even willen zeggen op het gemakje, dat zeggen we altijd in Zeeuws-Vlaanderen. Ongeacht de tijd. We gaan richting een afronding. We hebben veel besproken. Ja. Ik zou ook in mijn aantekeningen van een rap over Zeeuws-Vlaanderen niet durven zeggen dat we iets vergeten zijn. Ach, gelukkig. We hebben nog 1 filmpje waarin je jezelf niet aankondigt, maar als het ware afkondigt. Dan komen we er even op terug dat je kandidaat Kamerlid bent vanuit Zeeuws-Vlaanderen. Dat is goed. Laten we samen luisteren en kijken. Ja. De Wallen, de vestingstad. Ja. Waarom ik eigenlijk als jong persoon zo betrokken ben met deze regio? Nou, allereerst, ik kom uit een familie die zich altijd heeft ingezet hier voor verenigingen en natuurlijk voor onze gemeente. Ik heb het dus met de paplepel ingegoten gekregen. Uiteindelijk ging ik dus studeren en wilde ik graag terugkomen. Toen kwam ik hier terug en het viel me op dat er zo weinig jongeren politiek actief zijn. En als je dat dan doorvertaalt naar de Tweede Kamer, zit er momenteel gewoon geen 1 Zeeuws-Vlaming in. Ik zeg tijd voor verandering. Ja, mooi. Het zit er een beetje op. Ja, precies. Wat heb je nog toe te voegen? Nou, het enige wat ik echt nog heb toe te voegen, zeg maar. En dat is wanneer mensen dus naar de stembus gaan op 22 november. Ja, over een week of 2. Ja, dat is gewoon stem lokaal.
Kijk, wij hebben gewoon maar 3 Zeeuwen in die Kamer zitten en geen 1 Zeeuws-Vlaming. Het wordt tijd dat onze regio echt vertegenwoordigd gaat worden. En hoeveel stemmen heb je nodig, Dani? Nou, in een eerder interview met Omroep Zeeland had ik 27.000 aangegeven. Dat is minder, toch? Ik ben getipt. Het is inderdaad minder. Het is maar 17.000. En het is natuurlijk afhankelijk van hoe hoog de opkomst is. Ja. Maar een klein rekensommetje doet al dat er in Zeeuws-Vlaanderen veel meer inwoners zijn. Dus als we echt onze regio willen vertegenwoordigen, het kan. Ja. Ik heb nog een laatste vraag. Er zijn 3 gemeentes in Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Er zijn 3 lokale omroepen. Die gaan fuseren tot 1 streekomroep. Hoe kijk jij daar tegenaan? Ik vind het alleen maar positief. Ik vind gewoon een onderlinge samenwerking als Zeeuws-Vlamingen onder elkaar. Ja, daar kan je gewoon niet tegen zijn, denk ik. Daar worden we alleen maar sterker van. Ja, precies. We zijn er namelijk samen. En we zijn letterlijk het enige stukje Nederland wat met elkaar verbonden is. Dus waarom zullen we elkaar ook dan niet helpen? En wat niet grenst aan de rest van Nederland, de overkant. En we kennen ook dezelfde lokale problemen, zeg maar. Ja. Waarom zullen we dan niet samenwerken naar een oplossing in plaats van ieder voor zichzelf het wiel uit te vinden? Oké, Dani, dankjewel. Succes, meneer Brakke, bij de verkiezingen. Ja, dank u. Ik ga naar de kijker. Ga mee. Ja. Dank u wel voor het kijken. Ik hoop dat u er wat aan gehad heeft, ook voor de stembus. Binnenkort. En volgende week zit hier een collega met een andere gast. Ik hoop dat u dan weer kijkt. Nogmaals bedankt.